Ik heb 30 jaar gezeild met mijn vrouw, met 7 knoop per uur. Dit rijdt bijna 70 km per uur. Dat is niet te geloven. Dat is een sensatie. Dit is even voor de film. Het mag binnen niet. Maar ik denk dat wij bij voorbaat geëxcuseerd zijn. Dit is echt kicken. Nou, we hebben de boot Donna Venezia genoemd, want dit is een Venetiaanse watertaxi. En die komt uit Italië, wordt gebouwd in Venetië. En ik heb 30 jaar met mijn vrouw gezeild, maar die had het op een bepaald moment wel gehad met de zeilerij. Wij verhuisden in die tussentijd en toen woonden we plotseling aan het water. Ja, en dan is het toch zo dat je er toch wel graag een bootje bij hebben wil. En in datzelfde jaar toen wij verhuisden, toen kwamen wij in Venetië. En dan zag ik deze boot er liggen. En ik was er gelijk verliefd op. Ik ben naar zo'n taxichauffeur gegaan. Ik zei in mijn beste Italiaans, tussen aanhalingstekens, van waar wordt dit gebouwd? Toen kwam het prijskaartje en dat was zo stevig natuurlijk. Dat ik dacht, oh jongens, voor zo'n klein bootje, zoveel geld. En je wilt het niet geloven, wat is toeval? Een half jaar later kom ik bij makelaar De Valk. En ligt daar niet een hagelnieuwe Venetiano, rechtstreeks uit Italië geïmporteerd, door een man die hier handel mee wilde drijven, iemand uit het Westen, maar het was zijn vak helemaal niet en die kwam er helemaal niet aan toe. Dus die heeft tegen De Valk gezegd, nou jongens, verkoop die boot maar weer. Nou, ik raakte natuurlijk helemaal opgewonden, echt super was dat. En ik ben aan het onderhandelen geslagen en met een flinke kop eraf heb ik het schip kunnen kopen. Er zat geen krasje op, er zijn 50 motoruren. Ik ben er verliefd op, iedere keer wanneer ik weer zie. En ik denk dat dat het ook moet zijn. Een boot, daar moet je verliefd op zijn. Daar moet je wat mee hebben. Hier is er maar één van. Hier vind je dus niet een tweede van. Als je hiermee een haven binnenkomt varen, er zijn allemaal mensen die nieuwsgierig kijken van, god, wat is dat nou voor schip? Nog nooit eerder gezien. En mensen die in Venetië geweest zijn, die komen dat natuurlijk wel tegen. Die weten wat het is. Oh, dan zeggen ze, oh, een Venetiaanse watertaxi. En weet je wat nou zo leuk is? Het is net een James Bond bootje. Kijk, als je dit knopje omhoog haalt, dan gaat het motorluik dat gaat automatisch omhoog. Op afstand. En moet je eens kijken wat een allemachtige dikke motor voor zo'n klein bootje erin ligt. Dit is ook heel gek. In Venetië moeten ze dus bij dag en nacht varen. Hè? En dus door die nauwe kanaaltjes moet dat licht natuurlijk naar boven, naar beneden, links, rechts. Een bedrijfsvaartuig. Dat is het in feite. Dit is de ruitmachine. Dit is de kar en dit is de 8 keer de ruitmachine dat. Met mijn handen al meer en zo. Wie vergeet een drekje en dan moeten ze het zout krijgen. Maar zit daar een impact? Ja. Ik heb er nog niks mooi aan. Nee, hoe zijn het? Nou, dat staat volgens niet, hè. Ja, dat hoeft erom. En wat maakt jou nou de hele dag? Van alles. En mijn Willem genomen dan het beestenblom bij gaan en dan beweren we hem eens aan. Bij Willemke? Ja, Willem in het Wallingszuchter en die mensen die aan de andere kant in huis. Ja. Dus je woont in hetzelfde huis eigenlijk? Ja, hetzelfde huis. Ja. Zo'n beetje. Ja, het tweelinghuis, ja, dat man. Dus de tweeling woont in het tweelinghuis? Ja, in het tweelinghuis, ja. Ja, kijk eens met hem, ja. Komen jullie er nou vaker omdat je net er iets naar kennen? Ja, ik kom er nog vaker, ja. Maar als koffie drinken, nou, medisch.
Zo. Nou, zullen we dan een bagage? Ja, zo'n een bagage. Goedemorgen. Een bakje koffie. Ja, maar zitten dan zat hij hier. Nee, hier is toch altijd. Mooi. Ja, is dit jouw verste plak? Ja. Ja. Ja, hè? En dan krijg ik voor jou een bakje koffie dus. Dan krijg je Ja. een bakje koffie en een stuk koken. Proost. Zo jongens. En wat is dan jouw plak? Waar zit jou dan altijd in? Oké. Lucht voor de tafel. En waar hebben het dan hoe dat hier even komt om koffie? We hebben het ook nog net te vol, want we bleven net te vol. En hoe is het om hier maar zo'n 20 wijnen in zo'n dwellinghuis? Nou, wel leuk. Nou, vooral als Ja. ik rennen ben, is het is het mooi dat er hier is. Ja. Want jou bent wel trouwd West? Ja, mijn man is vriend hier overleden. 24 februari. Oké. Dus dan is het wel mooi. Dan was hij alleen zitten. Ja. Ja. En ben jou ook trouwd West? Nee. Hoe is het net? Gewoon vrienden. En Sarah hoor je met je machine bij? Ja. Ja, ja. Ja. Ja, mooi waar, dan gaan we te stemmen daar wat te fietsen. Dus, ja, want alleenig is alleenig geweest nog eenmaal. Ja.